Snits wie nu weer de volleybalstad. In de Sneker Sporthal wordt het 50-jarig jubileum viert van Olympus. Een van de beide Snitser volleybalclubs die het in Wurg speelt onder de naam VC Sneek. In 1997 ging Olympus een fusie aan met die andere grote club uit Snits, Animo. Honderden oud-leden en leden samelen haar om nog eens waarom te zien op de glorietijden. Ter ere van het jubileum presenteerde het vlaggenschip van VC Snits het nieuwe tenue. Matje de Vries maakte de gloriëren mee van Olympus en weet dat dat een oren-tijd weer. Wij hadden wel in die periode dat we talenten aantrokken, dus het was niet allemaal eigen kweek. En we proberen nu wel gewoon met eigen speelsters ver te komen in de Eredivisie. Dus het is een kwestie van goed trainen en zo proberen landskampioen te worden ooit. Animo wie doet steeds het plak voor de topmaalje. Jan Postuma weer erbij, maar zocht bij VC Snits het maaljesvolleybal voor het zakje. Hij blijft likwijls optimistisch over topvolleybal in Snits. Sport is dat is heel wichtig zeg maar, in de samenleving. En ik geloof, Sneek is een volleybalstad en dat is het eigenlijk altijd al west. En dat zal ik altijd blijven op een of andere manier. Daar ben ik dieptepunten west, maar dat is op een of andere manier leeft het je wel. Het eerste volleyballteam is op de goede weg. Ze winnen hier met 3-0 van eredivisionist Alterno uit Apeldoorn. En dat met vooral eigen jeugd. We zijn een hele soort oudspeelsters van de glorietijd maar van Olympus. Die ben nou trainster of coach bij de jeugd. Nou, dat vind ik fantastisch. En ik denk dat we daar een beetje met rok in kunnen. We houden vast aan die lijn om vooral de jeugd op te leiden. En geen gekke dingen man, met duur betalen speelsters en dat soort zaken. Want dat kennen we gewoon net. Dat we het nog heel veel brengen kunnen.